midden in de pool. Kom op, Grims! Koos was 25, werkte niet de boer. Van de vuren aan de steek, erop happen hem moer. En van zijn rieten, hoe het zo van ouwe. Die was een stikke hek op, ja, die wou te lachen niet kerken. Een lekkere boerenmeid, oh Mariette, ja zo lekker. Zijn eigen komt Mariette aan. Voor nu zachtjes aan, speelt als de genieten aan hem aan. Ja, ja. Echte goede zuinen, moest die eigen zet. Mariette moet maar trouwen, wie een echte lieke vent. Hey, oh Mariette, Een lekkere boerenmeid. oh Mariette, oh Mariette, ja! Lekkere boerenmeid, oh Mariette, oh Mariette, ja zo lekker. Koos kon niet verwerken, heel zo van die vrouwen, die tenten in schuren, de patten die je touwen, heel zijn eigen op, dus je stikken doet. Mariette moest net gekken dus, in lat in de rood, hey, het kan oh Mariette. Oh Mariette, oh Mariette, ja zo lekker. Oké, iets kan ik een beetje rijden hoor. Is het over? Oh, Mariette, oh, Mariette. Nu is het over. Oh, Mariette. Mariette, ja zo lekker vrouw. Massen! Het was nu de 10e keer surrender, ik vind het hier geweldig! Ben er zeeuwen in de zaal?